Suriname vrij van COVID-19 positieven, grenssituatie vereist alertheid. De laatste COVID-19 geïnfecteerde is bij haar laatste 2 testen negatief getest. Deze geïnfecteerde is met het resultaat dat op 2 mei 2020 binnenkwam genezen verklaard en mocht dus naar huis. Dit betekent dat ons land momenteel geen COVID-19 positieve gevallen meer kent. De monitoring van dit laatste geval stopt echter niet. De infectioloog zal over een week het tweede onderzoek verrichten. Het volledig bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today.